Ik wil zeggen, het hangt er ook nog vanaf welke plantenolie dat je gebruikt, want zoals in Maleisië en Borneo worden er heel veel oliepalmplantages aangelegd voor olie te winnen, maar uiteindelijk is dat ook niet goed. Dus, en wat moeten we dan kopen? Ja, dat weet ik niet, dus dan moet een alternatief komen. Daar kappen ze regenwoud voor... Wacht, zeg maar. Ja, op veel plaatsen kappen ze regenwoud weg voor palmplantages te zetten. Voor oliepalm, dus dat is ook niet helemaal ideaal. Maar als wij, zoals we de bedoeling hebben, bijvoorbeeld arachideolie, palmolie, gewoon bij de boeren, de lokale boeren kopen. Ja. Dan is het wel, dan is het wel goed natuurlijk. Hè. Maar dan moet het ook gecontroleerd worden, want een keer dat er een alternatief is, gaan er denk ik toch grote firma's proberen van het in handen te krijgen, omdat ze weten dat er een opbrengst aan is. Hè. Dus dat is vaak het probleem. Een keer dat ze iets gevonden worden, wordt het dan gecommercialiseerd en dan is de kleine boer weer zijn inkomsten kwijt. En ik denk dat dat in Afrika het geval is? Nou, daar ben ik zeker van. Dat is zo, hè. De mensen, kinderen moeten in het buitenland gaan aankopen, omdat de producten die zij verbouwen worden verkocht. Dus, spijtig genoeg. Als we bij de lokale boer gaan kopen, hoe kun je zien dat je goed bezig bent voor je brandstof in te slaan? Wij gaan onze brandstof inslaan bij de mensen daar. Zeg maar langs de straat als ze daar staan. Dan is het goed, want dan hebben zij er zelf iets aan. Maar als je daar gaat gaan tanken in, ik weet niet, een Shell of een Q, weet ik zeg maar iets, gaat dat terug weer naar de westerse landen waar dat de grote bazen zitten. Dus. Ik ben naar Borneo geweest, maar meer dan de helft van het regenwoud is ook dus al gekapt. Voor, eerst en vooral vooruit, maar ook voor olieplantages, palmplantages aan te leggen. Dus als alle man gaat beginnen te rijden op plantaardige olie, gaan ze waarschijnlijk nog meer moeten ontbossen voor plantages aan te leggen. En door ontbossing heb je weer CO2-uitstoot. Ja. Ja. Maar zeg je dan, jullie project is... Nee. Ik vind het heel goed, hè. Maar ik denk niet dat dat een oplossing is voor allemaal.